Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Kinte Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 44 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03 /06 870 983 12. Attenzo! Fitting, hey. Mr. Pebble Banger. Kijkers, ik heet u van harte welkom. Ik ben hier met mevrouw Ansadi. Mevrouw Ansadi, Atori Espang, verkiezingen nader. En er was een vergadering laatst over de grondrechten die ook geblazen werd door de president. Vandaag gaat het weer door, vergadering. En wat heeft u daarover te zeggen? Ja, goedendag. Uw volgers ook groeten en bedankt dat u tijd besteedt om hier naar Diana te komen om via mij het een en ander omtrent naar de vergadering afgelopen donderdag, goed, dus donderdag, ja, door de vicepresident gevraagd is om het te verdagen. Het enige wat ik daarmee naar buiten wil brengen naar de gemeenschap, de vergadering is afgeblazen en de VP geeft aan dat er groeperingen zijn, zeker de inheemse broeders en zusters die vertegenwoordigd worden door hun organisaties, geeft aan dat dit ontwerpwet collectieve rechten inheemse volken en tribalen, dat nu op de agenda volledig wordt afgewezen door die groeperingen. En de vraag is natuurlijk, de groeperingen die direct te maken heeft, dit aangaf, ja, ik kan me wel voorstellen dat de president daarop op inspeelt, maar wat duidelijk is, ik was verschrikkelijk teleurgesteld, omdat het is gelijk afgeblazen en wij, zeker mijn fractieleider, drukte in om natuurlijk het een en ander naar voren te brengen. Ook daarvoor was er geen gelegenheid, geen ruimte. Kortom, ik krijg het gevoel dat er gewoon een 1-2 is met de voorzitter en de VP omtrent het stuk. En mijn vraag, en dan wil ik een tijdslijn uiteenzetten in deze 4 jaar en 9 maanden regeerperiode Brunswijk-Santokki. Op 15 juni 2021
is er een wet ingediend. U weet, deze kwestie, grondrechten, was ook door de vorige regering op de operatietafels met groeperingen gesproken. In dit geval directe belanghebbenden, de tribale volken en de inheemse. Ja? Er zijn wat wet aangenomen, maar tijd verstrijkt, anderzinswijze, zij zijn aan de macht en hebben een wet ingediend op 15 juni 2021. Dat is hier, de data, ja. En op 16 februari 2022, een jaar later, was er weer hieromtrent een wet ingediend. Ja? Wet van de inheemse volken, of omtrent inheemse volken en tribale volken, dus een raamwet, collectieve rechten van de inheemse volken en tribale volken. Ik geef de tijdslijn aan, omdat ik daarover straks natuurlijk mijn conclusie trek. Dus, en een jaar lang is het stil, geen geluid, geen beeld omtrent deze ingediende wetten, ja. En op 31 januari 2023 is er een amendement, dat is hier, ja, een amendement, 2023. En 2 jaren komt men in het parlement bijeen om hierover te praten, dus nadat die amendement is ingediend. Dus hou vast de datum die ik aan u geef, ja. Dus na 2 jaren komt het parlement bijeen. En bij de eerste ronde, je begrijpt, er wordt een commissie. En de commissie gaat dat naar voren brengen. Leden mogen daarover een punt maken. En op 8 augustus 2023 is de eerste ronde afgesloten. Eerste ronde. Onthoud die datum, 8 augustus 2023 is de eerste ronde afgesloten. En wat zien wij nu? 25 februari 2025 is dan de vergadering waar ik daarnet aan het begin hieromtrent verdaag. Dan ga ik het misschien lezen voor je, ja, of ik zal het voorlezen. Aanbieding nota van wijziging op de ontwerpwet houdende regels met betrekking tot collectieve rechten en inheemse volken, raamwet collectieve rechten inheemse volken en tribale volken. Waar het om gaat, wanneer op 25 februari op de agenda dit wordt geplaatst, de VP komt, wordt afgeblazen en daarom trek ik de conclusie een 1-2 met de voorzitter. Maar dus, wanneer je al 4 jaar en 9 maanden de tijdslijn wat ik aangaf, geen geluid, geen beeld, en nu hebben we 2 maanden voor de verkiezing, ja, dan vraag je af, wat wil de regering hiermee doen? Waarbij onze inheemse broeder en zuster een persconferentie gaf dat ze dit ingediende, gewijzigde wet afkeuren. Hun belangen zijn hier niet gediend. En de regering hiermee komt. En dan zegt de VP vanwege de stem van de inheemse gaan ze dit afblazen. Mijn goede genade. Ga je zo een ingewikkeld wet nu, 2 maanden voor de verkiezing, willen doordrukken? De vraag is, wil de regering hiermee politiek scoren naar deze 2 belangrijke groepen? Of wil de regering gewoon politiek scoren? Ik heb die wet ingediend, ik heb jullie belangen behartigd. Maar de inhoud van al die gewijzigde van toen de vorige regering, blijkt dat het belang van die specifieke groepen hier in ons land helemaal niet gediend wordt. Dus de vraag is, u weet, bij de vorige regering waren ook een heleboel conferenties gehouden met belanghebbenden. Als u nog kunt herinneren, was de
vorige president 4 of 5 dagen op Conakry, om aan te geven hoe moeilijk dit materie, dat er toen toch nog geen besluit echt genomen kan worden. En de tijdslijn die ik aangaf, 4 jaar en 9 maanden, nu 2 maanden voor de verkiezing, de president of de regering en de voorzitter van DNA, dit op de agenda plaatst. Mijn vraag is, hoe eerlijk en oprecht zijn deze beleidsmakers naar de belangen van onze inheemse. En ik zeg nog erbij, het is een ingewikkeld materie. Dat er een oplossing moet komen, daar ben ik van overtuigd. Maar laat die oplossing, zowel voor belanghebbenden, in dit geval de inheemse en tribale volken, maar ook voor de staat Suriname, ja, een basis gelegd moet worden dat ze elkaar kunnen vinden. En niet om het politiek scoren vanwege 2 maanden voor de verkiezing. Ja, worden we weer met deze wet, als het door wordt gedrukt, het bos ingejaagd, zowel voor belanghebbenden, de inheemse en tribale volken, maar ook voor het land Suriname. Ik ga niet in depth op in, ja, waarom ik zeg dat zowel belanghebbenden, de directe belanghebbenden, de inheemse en tribale volken, maar ook de staat Suriname, ja, een weg moet vinden, ja, dat van belang is naar de maatschappelijke, culturele situatie hier in ons land Suriname. Het land is van ons allemaal. En tussendoor waren conferentievoorstellen, er wordt niks mee gedaan. En nu, 11:55, wat de verkiezing betreft, wil de VP een show maken in DNA. Het is begonnen. De commissievoorzitter gaat een gesprek, zijn toespraak of zijn speech houden. En nogmaals, mijn vraag is, wil de voorzitter van DNA en de VP een show maken hieromtrent? En deze wet is bijna 4 jaar lang in het parlement. En waarom die haast nu? Begrijpt u mij? Dat men niet met belangen van wie dan ook hier in het land politiek ermee moet spelen. Het gaat ons als natie achtervolgen. En wij moeten geen situatie krijgen, voorbeelden genoeg op deze aardbol, wanneer zaken niet of tijd genomen moet worden en duidelijk. Want wanneer ik zeg belangen van de staat, belangen van de directe gemeenschappen, het is één staat Suriname. Er is een centrale overheid. En ik haast me te zeggen, de belangen van de inheemse en de tribale volken moet in samenspraak met de overheid. En dan nemen we onze tijd, ja. Maar we moeten geen wetten aannemen zoals dit op 25 februari 2025 met wijzigingen. Bovendien, waarom zeg ik dat de VP-show ermee speelt? Dit artikel, clusterminister moet grondenrechten vraagstuk begeleiden onder leiding van de VP. En de vraag is natuurlijk, wanneer er nu zoveel punten door de specifieke groepering, en dat zijn de inheemse, dat ze dit volledig afwijzen, dat was toch onder leiding van de VP. De VP Brunswijk neemt het op zich om grondenrechten vraagstuk vlot te trekken en af te ronden. En daaruit is dit geproduceerd naar de DNA. En dan zegt hij, ja, groeperingen zijn niet meer akkoord. Ik ga niet in depth op de inhoud, ja, maar hier staat het bewijs dat de VP het moet trekken. Een commissie is ingediend onder leiding van hem als VP. En de vraag die je stelt is er genoeg tijd ingewijd om met die belanghebbenden erover te praten of niet? Weet u, wanneer dit zo'n stuk nu wordt geproduceerd en de inheemse, die vertegenwoordigd door hun organisaties, nu zeggen dat dit in de prullenbak moet eigenlijk,
worden met dezelfde strekking. De vraag is, moeten we de hele ronde overdoen? Wat wordt gedaan met al die aanbevelingen, de opmerkingen, ook van de vorige regering? Beleid moeten we toch continueren. Positieve zaken nemen we mee. Ja? En als nu blijkt dat de Indianen door middel van hun vertegenwoordiger niet mee akkoord, is mijn vraag nu, want het is vandaag weer op de agenda. Heb je in die paar dagen dat je toen, naar mij inziens, een 1-2 met de voorzitter en de VP hebt gespeeld, die show hier in Indiana, wel de mensen geconsulteerd? Heb je alles wat aan aanbevelingen zijn meegenomen? Nogmaals, voor mij als parlementariër, en ik praat op eigen titel, ik heb al deze stukken opgezocht, de tijdslijn aangegeven, is mijn conclusie. 25 februari komt de VP hier om dit op de agenda te plaatsen. Nadat ik heb uitgelegd dat het onder leiding van de VP is, ja, wie houden ze voor de gek? Voor wie komen ze zo spelen? Weet u waarom? Onze dure tijd voor vergaderingen. Begroting voor 2025 is niet op de agenda. En ik hou me hard vast dat dat ook niet op de agenda zal komen. Is dat geen prioriteit? Los dat ik niet zeg dat het geen prioriteit is, ja. Maar wanneer je in een kort tijdbestek nu zit om show te spelen in DNA, zou u geen voorkeur geven om die begroting te behandelen? Ja? Dus, mi etak gratis, ja, mek de man dok. Ja? En commissie onder leiding van meneer Brunswijk, de VP, met alle respect, heeft dit ontwerpwet in elkaar gezet. Een belangrijk aspect, kwestie Sinalco, dat op de agenda moet komen. Ja? Maar niet op de agenda. Op de laatste meeting aan het begin van dat afgelopen donderdag, voordat de vergadering werd opgeblazen, zei de VP, er is een brief geschreven naar de president. Ik bedoel, dit soort gevallen zou binnen een dag antwoord kunnen krijgen. Wanneer de president hier omtrent over Sinalco moet praten, moeten we geen lering trekken wat er in het verleden gebeurt met Suralco. Ja? Wanneer we luisteren naar maatschappelijke groeperingen, naar deskundigen, die eigenlijk erop neerkomt, zit de regering dit land op uitverkoop? Zit de regering dit land zodanig uit te verkopen dat hun houding is naar mij de zonvloed? Zit de regering dit land op uitverkoop dat hij geen rekening houdt met onze komende generatie om de Sinalco-wet op de agenda? Dus ik heb ook ex-Suralconiërs gesproken, gepensioneerden. Ze vragen zich in gemoede af. Er zijn zoveel deskundigen die betrokken waren toen met het hele onderzoek over West-Suriname, noem maar op. Maar nee, een of ander vliegende Hollander die hier komt, zogenaamd voor het kabinet van de president. Ja, ik zal geen namen noemen, maar als u de maatschappelijke ontwikkelingen, wie in de commissie, wie daar onderhandelt, dan zeg ik, weet u, regeren is over 50, 100 jaar. Met een Sinalco in onze maag. Nu, ik bedoel, waar gaat ons land naartoe? Weet u, behalve dat wij als natie vandaag aan de dag niet eens te eten hebben. Weet je hoe erg het is wanneer een uilende moeder, een jong kind, 8 jaar, voor de 3e keer om een scan te maken van haar hoofd, al 3 maanden is uitgesteld. Weet u waarom? Simpel omdat er geen materiaal, papier waarop scanresultaten vastgelegd moet worden. Waar gaan we naartoe in dit land? Het kwaad is al geschied. Hoe vaak heb ik hier gezegd tegen de minister van Volksgezondheid, hij moest al lang weggejaagd worden. En wanneer ik aankan, wordt mij gezegd, ik moet verontschuldiging aanbieden. I would the hell met de ministers
Dan gaf ik duidelijk een voorbeeld volksgezondheid. Het kwaad is al reeds geschied. En ik herhaal weer via uw medium. Deze minister van Financiën, waar ik nog steeds geen antwoord krijg over de government take, de specificatie, ja, is de slechtste minister van zijn hele team. Want hij is de man die autorisaties tekent voor zaken, ik ga het weer herhalen, een vliegende president die over de wereld gaat, want hij tekent autorisatie. Wanneer wij ministers daar in Ganges, India, een duik zien nemen, ja, zijn dat allemaal eigen middelen. Wanneer ik aangeef miljoenen in de euro, of valuta, of het nou euro of dollar, voor het kopen van een hotel, wat is vandaag het rendement voor het land? Wanneer we praten over Pan American, wanneer miljoenen bij telesuur aan fraude, krijgt het volk antwoord. Wie moet daarop toezien? Daarom zeg ik, de minister van Financiën, heel aardige man, meneer Raghubar Singh, dat ga ik niet ontkennen. Heel vriendelijk, al kom ik met hem in de klins hier in Indiana. Maar tot vandaag heb ik geen antwoord over de government take. Bijna 2 miljard. Ja? En wanneer je ook luistert naar STVS, waar hij aangaf dat er is van 78 miljoen aan subsidie aan STVS. Wat zegt de directeur? Hij roept klaar, doe een onderzoek. 2 weken geleden waren ze daar bij VP voor het staak en actie. Want ze hebben al een tijdje geen overuur gehad. Dat bedoel ik nou. Wanneer deze regering zijn beleid is, de rijken worden rijker, de armer worden armer. Wanneer ambtenaren keihard daar werken en tijd moet nemen naar de VP om te vragen over hun vergoeding. Ja? Weet u wat mijn vraag is? Weet u wat het betekent nu met de verhogingen van water, van elektriciteit? Mensen, hun normale inkomen is meer aan de, voor nutsvoorzieningen. En weet u wat ik zal zeggen? Het is nog het sprankeltje hoop van het volk om 2,5 maand te wachten om verandering te brengen in het beleid. Slechts voor 1 seconde met die pen te kleuren en deze mensen weg te stemmen. Bijna wil ik het grof zeggen, jaag ze weg. Want ze luisteren naar niemand. De vakbonden zijn ook niet in staat om op te komen. Wanneer de vorige regering slechts met 10 cent de benzine verhoogt. De beelden hebt u ook nog. Het is dezezelfde regering die het volk belooft niet naar IMF te gaan. En over de leningen in alles wat ze nou doen, zijn toch leningen die ze nemen. Is er een productie in het land? Hun beleid. Ja? Om aan te geven dat het op eigen kracht, allemaal leningen. Ja? Dus wat ik in elk geval, de vorige leningen die de regering, resultaat was er. Huizen werden wel gebouwd. Straten werden wel gemaakt. 2 gigantische bruggen waren wel gebouwd. En de zorg was niet wat het vandaag is. Alle polyklinieken die in de randdistricten werden geplaatst, werden allemaal opgedoekt. Mensen gingen niet huilen voor een kalpel. Mensen gingen niet huilen om te voorkomen aan de simpele middelen die ze nodig hebben, wat ik net over het geval van een kind, dat is wat mij bereikt. Maar weet u hoeveel mensen huilen dagelijks met een recept die ze niet kunnen betalen naar mij? Ik kan 1, 2 misschien helpen, maar structureel oplossing kan ik niet helpen. Wanneer er nu zoveel poeha over water komen wijnen, gaat u een keer daar rijden. Kijk of de machines in beweging zijn. Ja? Zoveel poeha, terwijl waterzuiveringinstallatie al vanaf 2016 door de vorige regering met een Belgische maatschappij, van onderzoek tot alles. Water spoot al met volle kracht daar op Resort Amarillo. De pijpen, waterbuizen liggen al daar. Het zou separaat met die straat aangelegd worden. Een hele poeha, weet u hoeveel de staat dat kost? De president naar daar met zijn hele show. Gaat u naar Alkmaar en gaat u kijken. Ik ben nog bezig met het onderzoek waarom niet verder gaat. En zo heb je een heleboel zaken die natuurlijk deze regering het vertrouwen heeft gehad van de
gemeenschap. Maar nee, ik tel de dagen en uren. En ik roep Surinamers op. U kent de leus van Willem Bouterse. Je hoeft niet van mij te houden, maar ik hou van u. Je hoeft niet van mij te houden, maar hou van het land. Denk aan de toekomst van de kinderen die komen nog. Ik wil dit zeggen voor ik eindig. Regering, hou op met showspelen hier in DNA. En ik heb uiteengezet de tijdslijn aangegeven. En dit productie onder leiding van de VP, die nu eigenlijk naar de prullenbak moet, ga geen show spelen in DNA. Hou het volk niet voor de gek. En nogmaals, alle Surinamers roep ik op. Ook al word je bedreigd, je baan, je bijstand bij sociale zaken, in die hok met je pen, ja, in dat hokje, denk aan de toekomst van je kinderen. En wij, zeker ik, die me opmaak om op de kandidatenlijst te komen voor de NDP, ja, zal een zelfreflectie doen. En die moraal, goede voorbeeld, zal ik zeker blijven geven. Ik wil u bedanken. Ja, en zeker via uw medium, het oor en oog van het volk, je bent nog jong. Onthoud één ding, wees eerlijk en oprecht om die bijdrage te leveren voor ons geliefd Suriname. Dit land is van ons. Onze soevereiniteit moeten we aan geen enkel ander land weggeven. Ik dank je. Kijkers, dat is mevrouw Ansari hier te DNA. Ik hoop dat u goed geïnformeerd bent geweest over de verschillende zaken en ook kwestie Chinalco. Kijkers, Krishna Lakpat van Cultuur TV en ik wens u een fijne dag verder. Caltrade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo is een logistiek dienstverlenend bedrijf dat lucht- en zeevracht verstuurt voor zowel bedrijven als particulieren naar bestemmingen wereldwijd. We zijn langer dan 10 jaar actief op de expediteursmarkt in Nederland en we zijn een vertrouwd adres binnen de gemeenschap. We kunnen van alles voor u verzenden, zoals geschenkpakketten, auto's, fietsen, handelszendingen en containers. Caltrade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo hopen u binnenkort te verwelkomen in een van hun vestigingen, zodat u zelf onze kwaliteit en service kunt ervaren. Tot gauw! Una de Westra Namang. Vaderland, Suriname is je vaderland. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. www.culturo.com for the generation then.